Hallo mensen van YouTube, ik ben weer compleet met de schepen en niet verveeld thuis zitten. Lieve YouTube-kijkers, ik moet echt eerlijk waarheid zeggen en ook uitpraten. Luister, alsjeblieft nooit meer boos, mij wordt er echt heel veel spijt van. Ik belofte echt nooit meer doen, er echt heel veel spijt van. Sorry, omdat jullie zijn echt super lief vinden, ook aardig zijn, ook knap, stoer, sterk, slim, dankjewel. Ook ouders bedanken, lief, aardig, knap, stoer, sterk, slim, dankjewel. In de beschrijving. Sorry, zeggen mijn beschrijving. Met vrienden, video bellen en nummer facetimen, bellen of zo, naar buiten gaan doen, bijvoorbeeld. Voetballen, basketbal, maar ook lekker wandelen op de straat, meer gaan doen in de buiten, in de beschrijving. En naar een stad bijvoorbeeld, naar de bioscoop is weer open, mag zelf van kiezen kijken. Wat is jullie favoriet? Bioscoopfilms zijn echt weten in de beschrijving. En naar een restaurant mag zelf eten kiezen als ze wilt. Naar de dierentuin, naar het kasteel. Naar het museum, naar het pretpark en naar het speeltuin. Lekker in de zon kan breiden worden, lekker zwemmen, de zandkassen bouwen, je kan ijs halen op het strand. Wat is jullie favoriet? Ijs maken, de echt weten. In de beschrijving met een broer en zus samen spelen naar de spelletjeskast. Mag zelf spel kiezen als ze wilt. Met ouders open in de keuken, bijvoorbeeld appeltaart, chocolataart, slagroomtaart. Noem maar op, gaan doen met ouders in de keuken, in de beschrijving. En naar de opa en oma bezoeken, de verjaardag. Ook al mag ik wel vragen, blijven slapen als wilt. Met de familie daaruit mag zelf kiezen naartoe als wilt. Opa en oma, familie, ouders, vrienden, broers, zus, geef een concert voor jullie. Wat is jullie favoriet? Muziekinstrumenten, echt weten in de beschrijving. Abonneren op mijn YouTube-kanaal, niet te vergeten, het belletje. En dan klikken op zetten, niks meer de video in de comments. En zo gezegd, compleet abonneer aan mij en niet verveeld thuis zitten. Deze video. Leuk, de klik, de blauwdamer opzetten en liken. Ik zie je voor de video.